De coalitiepartijen in provinciale steden, de PvdA, het CDA en de FNP, stellen morgen in de stedengeerkomsten 50 miljoen euro beschikbaar voor de nijbouw van Tialf. Van het geld zijn in april 2014 begonnen we met de bouw. Het waren baankimpas zodat het Riek en het bedrijfsleven met geld door de bregen komen. Honderden jochters uit heel Nederland stiep de oproep van zo'n collega's van het gerechtshof in Ljouwt. Die hebben manifest opsteld in de uitholling van de rechtspraak en de wijze waarop de Raad voor de Rechtspraak vertegenwoordigt. Ze vinden dat de rechtspraak heel niet meer lijkt op een koekjesfabriek. De Beltsumer discotheek TDF had zelf borrelbussen aangeschaft. Op elke bus zit een chauffeur en een beveiliger. Het discovervier van en naar Belsum is begint het hier stil aan een jerstige vjochtpartij in een borrelbus. De bussen hadden al een weekend voor het eerst rieden. Het lofthavenyield van Vleenfield Balm op het Amelong gaat toch omheen met 4%. Het voorstel van het college wie om dat net te doen. Vanuit de Rierkamer was de oproep om op zijn meeste inflatiecorrectie terug te rekenen. Ik vind ze Balm net duur in vergelijking met Oordelitse Vleenfielden. Joen en vannacht mist of dichte mist, de temperatuur leidt om de 2 graden hinnen. Morgen droeg waren en een bruine loft, het wordt dan zo'n 4 graden. Droeg de hurdewind viel het koud aan.